Ik ben uitgenodigd door Vet de la Natuur om een vlog te maken. Jacob Nouter die had me vreden. Hey! Even Vet de la Natuur, het mooiste feest van de Aardeveer, hè? Ja, hè? Daar moest hem bijwezen. Ja, ik snap het, joh. Nou, wat vond je ervan? Ja, wat dan begin ik dan? Geweldig. Mijn naam is Johannes Kramer, als ik dat zo mag zeggen. Vet de la Natuur is een grassroots beweging. Laten we vieren. Vet de la Natuur, dat is een voorbeeld. Ja, toch? zeker. Oh, nee? Ja, ja, ja. Hoe is echt een natuurman? Ja, ja, het is me heel even naar waren. Wat dan? De rest, ach, joh. Jongen, eerst een keer mooi waar in de natuur en dan weer is dat een helemaal. Zullen we zien wat een mooie jaren te vliegen? Ja, die zit al langs, jongen. Ja, hè? Nou, die kan helemaal daarbij. Oh ja? Die gaan wel. Hoe gaat het ook ons jongen? Ja, ja. Ja, dan wordt het trouwens daar. Alle kenmerken vrouwelijk schoon waar hij isolaat van was. Nou, op de achtergrond is er een lezing van Matthijs Schouten, een bioloog. En die vreegt tegen alle mensen ja, wat ze resoneren met zijn verhaal. Kijk, ik ben nog nooit in mijn leven, terwijl ik een 3 op het bord schreef, gefotografeerd. Geweldig. Bomen zijn onze bestemming en daar gaan we onze natuurbeleving doen. De vraag is om in stilte te wandelen, dus niet met elkaar te kletsen. En je zintuigen te openen en alvast de natuur of de omgeving in je op te nemen. Oké? Wat nou stil wezen, om de natuur beleven. Hoor de vogels, hoor het ritselen van de bladeren door de wind. En lekker sliept in de BM man. Nou, En dat stuk denk ik echt hoor. Ja, het is een beetje zweverig, je moet dus in de natuur zitten en dan mag je dus een gedichtje daarover bedenken. Een elfje. Nou, ik ga een prachtige elfje betocht. Water, 3 veren, mooie paarse bloesem, mier op mijn arm. Pats. Waar het echt om gaat, dat is het ontwakend landschap. We gaan dadelijk de natuur hierin, het Nationaal Park Aardeveen. Dan gaan we direct even inspuiten met date, want er zitten heel veel hele pieplietjes en migjes. En die steken die helemaal dwars terug. Ik denk dat het echt vreselijk wordt. Ik heb date opgesproken. Ja, maar wij hebben hier van die insecten, jongen, die lachen om date. Ja, met jij een BMW is ik prachtig mooi verzeld, hè? Dat is helemaal vet. Vet? Ja, vet la natuur. Geweldig. Nou, zie je prachtig mooie boord hier. Even door water heen. En dan gaan we hier ook nog een viswedstrijd pakken hier. Wat bieden? Nee, hè? Dit is sowieso al bijzonder, hè? Om hier richting de Aardeveen te varen vanuit water. En dan komt ze in een van de mooiste natuurgebieden van Friesland. Het Nationaal Park de Aardeveen. Nou, net de eerste keer, maar ik moet zeggen, het is wel heel erg lang geleden dat ik in een tentje zit. Ja. Het maakt net te volle, wist je wel? Dat het echt in mijn kleren kroept. Dus daar ben ik wel een beetje bang voor. Zullen die Aardeveen ook een beetje wezen? Ik had geen idee, joh. Nou ja, dat wist het net. De roerdom die in één keer binnenkomt, ik had geen idee. Ja, dus ik liep mij maar heel verrassen, maar ik zal net uitsluiten dat ik een keer een geel jas heb.
kort. Nou, prachtig mooi museum. Mooie wettenheerheid, geweldig hier. We willen nog kapot tussen door de miggen. Maar ik heb zelfs al een roerdompje. Ja, fantastisch hè, geweldig. Geweldig. Sorry, hoe? Om 4:30 worden jullie gewekt door muziek. Dit wordt de tentervaring? Ja. En wat er net al volle miggen in komen. Dus ik Nee, dat wordt heel rap. Maar ja, heel rap. heel rap. Ja. Gazen. Sa. Ja, huppakee. Ja, hè? Ja, ja. Ik ben een gebroken man. Nog gebroken, maar... Ja. Hé? Ja, die bad ontsnurken, dat ding roert op met die bad. Nou, kijk, de tent uitstapt. Oh, het is een tier man. Hoe laat leven geweest? Het zal je al 4 geweest, denk ik. Ik heb geen idee, want ik heb lachen dat ik net zeg, want ik ben normaal met water. Maar dit was. Maar dit is het dier. Ik wil niet maar boor om. Ik heb net best slip hebben. Nee, hè? Ik ben wel een beetje zeeziek op zo'n luchtbed, weet je wel? Zo, joh. Hast je dat net? Nee, natuurlijk. Dan draai ik me om, jongen, dan flik ik door de hele tent heen, Dan joh. moet ik het omdraaien, moet ik een houding moet nemen. En daar in. Ja, maar zo sliep ik dus typisch net, hè? Nee, kijk net, maar ja, op de luchtbed, wow. Ik ben lekker wild te wat, joh. Die hele tent die gaat in de... Jouw mij een reddershond. Ik verzoek. Neem mij, trouw mij onder. Ik kan leidje om pine. Ben je er heen? Heel bijzonder acting, man. Die leidt om je als we in het wetter om een gedicht te vertellen. Is er nog eerder in het weterlijnen dan een gedicht verteld? Nee, dat heb ik nog nooit in. Nee. Nee. Wel zo in boord en zaag, nou. Ja. Meestal een boordje varen binnen en dan best als dichter mij. Maar Ja. dit heb ik nog nooit in. Onderdeel van het landschap. Ja, ik denk dat vond je wel mooi. Het is natuurlijk ook mensenwerk, hè? Die pet gaat neer, dat is ook Ja. door mensen uitgeroepen. Ik denk iets van het drama van het land, het boek weer omhellen in het gedicht. De boswachter die vertelt nog even alles over vogels. Rechts van mij een andere vogel, dat is de rietzanger. Een hele gevarieerde zang. Ik kom er ook wel. Slaap over. Mag ik trots lekker? Oh, kijk een bladje van die man. Oh, wat is dat pittig, joh. Dat is veensambal of zo. Oh. Veensambal. Ik vind het wel mooi hier. Veensambal. Nou, dat weer het min of meer het ontwakende landschap. We zitten nu op boord weer om naar de Wattenster. En dan is het voorbij. Hé? Ja, Nou, en? ik ben nog even aan het ontwaken. Ja, doe best aan het ontwaken. Hè? Dat is eigenlijk nog die is bij die voltooid. Ik ben nog bezig met ontwaken. Nou, beste mensen. Dit weer het ontwakende landschap. We nemen nog even een bakje koffie ter afsluiting van het ontwakende landschap. En dan wens ik je een hele fijne dag daar verder. Vond je nog een leuk filmpje? Doe dan een duim omheen. Henk Donker, joh. Was het meer en abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Ben je wel geabonneerd, Lisette, of niet? Jazeker. Ja, je bent wel geabonneerd? Oké. Ik vond
Wees als Lisette. Wees als Lisette en abonneer je op de Frieske Vloggen. Tot de volgende keer. Hoi. Geweldig.